De start van de 170ste PC wordt uitgesteld. Vanwege het waar beginnen de eerste partoeren net eerder als tolvoeren te keertsen. En net alliër op het Sjoekelon. En vooral dat laatste is een historisch besluit. Ja, dat kun je wel zeggen. Dat is nog nooit eerder zo geweest dat de PC op oren velden keert wordt dan op het Sjoekelon. Ja, en wil dat het letter plak vindt? Ja, het is heel vroeger wel eens een keer uitgesteld geweest, maar daar is het evenement nou te groot voor. Dus uitstellen, dus op een oren dag, dat is geen optie. Nee, dus nu is het op Orenvelden. Waar precies? Nou, dat is op de voetbalvelden onder de Hertog van Saxelaan van sportclub Frencher. Waar we verleden week ook de keers afhouden, waar de boenspartij ook altijd plak vindt. De permanente commissie hier eens geen oren keuze. En dat is om twee redenen. In de vaste plek het Rijnfront wat er aankomt. Er komt echt een hulp op het Rijnwater, ook mogelijk tonger. Nou, dan wil je net op een veld wijzen met zoveel mensen. Dat is één. En ten tweede denken we dat er gewoon te volle Rijnwater vallen is al om 15 wedstrijden hier op het Sjoekelon te verkeersen. Daar is dat kan het veld gewoon net dragen. Het ziet er nou fantastisch uit. We hebben aan alle kanten hebben het sparren. Maar goed, 15 partijen is onder dus omstandigheden te volgen.